ZVL. Omroep ZVL. Nou, onder andere ons social media account op Instagram hebben we nieuw leven ingeblazen. Gaan we echt vanaf deze week weer actief gebruiken. We hebben al lekker wat volgers erbij, maar volgt u ons nog niet, sluit aan. Dat is natuurlijk op digitaal en fysiek proberen wij gewoon tijdens de surveillance hebben we even geen melding, even die auto aan de kant, even een praatje maken met een winkelier, met een inwoner, mensen die ons wenken. Soms hebben we daar geen tijd voor omdat je onderweg bent naar een melding. Ja, deze week gaat het sowieso wel lukken, maar daar proberen we ook in de toekomst wat meer tijd voor te maken. Ja, want nu staat hier ook een collega van u ook het gesprek aan te gaan met mensen. Wat voor dingen bespreek je dan met elkaar? Ja, eigenlijk soms heel simpel. Vaak hoor je over te hard rijden in de dorpen, in de kernen. Overlast van toch wel jeugd soms met brommertjes, fatbikes. Maar ook dingen die soms eigenlijk meer voor de gemeente zijn. Een blaffende hond, maar dat kunnen wij wel doorverwijzen. Wat is nou het belang van een wijkagent? Ja, die wijkagenten die investeren echt in een netwerk. Nu doen we dat heel zichtbaar ook met de burgers. Maar buitenom de normale diensten zoeken zij echt een eigen netwerk. Dat kan een café-eigenaar zijn. We hebben in Vogelwaarde het Leger des Heils, daar hebben we contacten mee. Binnen de gemeente hebben we goede contacten van buurtbemiddeling. Dat netwerk moet staan. Dan weet je wie je moet hebben, wie je als sparringspartner soms in casussen kan gebruiken. En het is de bedoeling dat die wijkagent de juiste mensen kent voor die wijk waar die de hulpvraag kwijt kan. Maar ook de mensen in het dorp die net wat meer aandacht nodig hebben dan de gemiddelde inwoner. Ja, naast die 3 wijkagenten hebben we ook nog een jeugdagent. Speciaal vrijgemaakt echt voor de gemeente Hulst. En we hebben sinds kort een digitaal wijkagent. Die is gestationeerd op het bureau in Hulst. Maar die werkt voor heel Zeeuws-Vlaanderen. Voor het hele basisteam. Die surveilleert eigenlijk op het internet, op het social media. Om te kijken wat er online speelt binnen onze gemeente. Merk je ook dat de mensen het in de wijken zelf heel fijn vinden dat er agenten zijn die ze specifiek aan kunnen spreken? Ja, uit allerlei rapportages blijkt dat zichtbaarheid toch altijd een dingetje is. Dat mensen vinden het fijn om de politie te zien, maar ook om hun wijkagent te kennen. Dus via social media kunnen we in elk geval wat meer rugbaarheid geven aan de wijkagent van die wijk. Als de wijkagent goed gekend is, dan komt er ook informatie richting ons. Ja. Soms ook dingen die al jaren spelen waar wij niet vanaf weten, zeg maar. ZVL. Omroep ZVL.